Nou, ik vind het een hele interessante kunstmarkt en de kleuren die doen me heel veel. Ik ben zelf ook kunstenaar en ik maak schilderijen van 3 tot 4 meter. Dus die zijn er moeilijk om hierheen te krijgen, want had ik ook wel gestaan. Geweldig. Het is een mooie kleur, mooie effecten. Ik had niet verwacht dat er zoveel kunstenaars waren. Het is een kleine stadje Leeuwarden. Dat was het. Jan Hazik. Dat is toch geen Fries? Je moet even Fries praten. Binnen de leuke straten hier in Ljouwert en echt leuke winkeltjes. Maar binnen kreeg ik bij Turkse winkeltje West en hebben we wat producten gekocht. En dus kunnen we hier lekkere Turkse producten eten. Nou ja, verder weet ik eigenlijk niks meer te vertellen. Doeg! Groet uit Friesland. Onmooi.